Ik ben Hilde en ik ben dierverzorger hier op Ecomare en vandaag geef ik jullie een kijkje achter de schermen bij ons. Nou, we staan hier in een nieuwe quarantaine. De quarantaine is waar de jonge zeehonden en de zieke dieren binnenkomen als ze hier bij ons op Ecomare komen. Die dieren worden vaak gemeld door mensen die op het strand lopen, in dit geval de zeehonden natuurlijk. Die bellen ons en die geven ons wat meer informatie over het dier, vaak een foto en een video. En aan de hand daarvan kunnen wij kijken of het dier opvang nodig is of niet. Nou, we hebben best wel een terughoudend opvangbeleid. Dus dat betekent dat we zeker niet alle zeehonden die op het strand liggen meenemen. Heel veel dieren is niks meer aan de hand, die liggen gewoon lekker uit te rusten, want dat is wat zeehonden doen op het droge. Maar in sommige gevallen zijn ze ja, ziek en dan komen ze bij ons, zoals Vera hier achter mij. Als ze bij ons komen, dan gaan ze een traject in van ongeveer 3 maanden. Sommige die zijn er wat eerder uit, sommige die zijn wat langer bij ons. En in die 3 maanden proberen ze ja, op te lopen, zodat ze terug kunnen naar zee. Vera hier is binnengekomen met een gewicht van 17 kilo. En ze moet hier groeien en beter worden tot ze minimaal 30 kilo is en dan kan ze worden uitgezet. De dag begint bij ons met het uittellen van de vis. De zeehonden krijgen bij ons haring en zoals je ziet best wel veel dieren, dus best wel veel vis. Dat tellen we allemaal uit en dan beginnen we met voeren. Naast het voeren wordt er natuurlijk schoongemaakt, maar eigenlijk het belangrijkste is om ervoor te zorgen dat we de dieren goed in de gaten houden. En een van de dingen die we eigenlijk elke dag doen is het wegen van de zeehonden. Het wegen dat doen we in een witte kist. Dus we hebben kisten met een deksel waarin we de zeehonden schuiven. En op die manier kunnen we ze verplaatsen en op de weegschaal ook wegen. Maar zoals je ziet houden we de gewichten goed bij. Van alle dieren die we tot nu toe binnen hebben gehad dit jaar is genoteerd wat ze wogen bij binnenkomst en dan elke weegbeurt. Het leukste moment is natuurlijk wanneer ze een gewicht hebben bereikt van 30 kilo. Dat betekent namelijk dat ze terug mogen naar zee. Nou, als we ze wegen en ze zijn zwaar genoeg, dan doen we ze in transportkisten en dan brengen we ze terug naar het strand. En die vrijlating is ja, dat is echt het mooiste, daar doe je het natuurlijk voor. De zeehonden bobberen, dus ze bewegen zich voort over het strand naar het water toe. En vaak in het water zie je die kopjes echt naar boven komen en vaak kijken ze nog een beetje om. En dan ja, vrijheid terug.